Verder. Ja. Kom maar. Nee, dit gaat niet goed. Ik stapte daar. Nee. de tekst ten verkeerd. eerste stapst er aan en ten tweede moest de tekst Ja. meer plat houden. Ja. Oh nee! Ja. Zullen we daar wel in staan? Ja. Plat. Moet je dus vallen? Ja, net is, ja. Nee, die gaan hartstikke mooi. Dit is wat. Ja, hij gaat net door de ruiten nou, hoor. Oh.
kan nooit Maar wegberoep. die hebben in een bakje staan. Ja, maar die sherry kan nooit wegberoep. Die neem ik mee en dat was die haar. Die ben je? Wil maar die ben erop. Ik bedoel dat in het filmpje dat soort nog wat banken. Ja. Wat is dat visje? Wat is dat? Gaat hoor. Ja, weet je. Gaat maar. Deze keer echt goed. Dat doet de eerste schijn wel weer. Oh, dat is goed hoor. Ik ga nog een keer achteruit. Hij doet de eerste tijd, wat toen de eerste tijd was. Ja, dit, Ja, maar. ja, bliksem. Nee, die komt net mooi Nee, mee. die komt heel in te leren. Ja, hier doen Ja, die gaat ook kom even om.